Jack is nog maar 19 jaar, maar bracht afgelopen tijd veel muziek uit onder het label Rotterdam Airlines. De jonge rapper uit Rotterdam-Zuid heb je vast wel voorbij horen komen. Op de weg en mijn drijver die geeft gas. Bijna 100 in een bocht, neem een shoot toe en van tas. Jongen, wou niet leren in de klas. En nu slaapt hij overdag, moet hij werken in de nacht. Maar wie is Jack? 101 Bars gaat langs bij hem in het nieuwe talent van de maand. Ik ben Jack. Ik ben nu een halfjaartje bezig met muziek. Hoe ik mezelf zou omschrijven als persoon is sowieso een hele rustige jongen. Op de achtergrond, niet graag op de voorgrond. Ik hou me bezig met, in principe heel de dag bezig met overleven. Nee toch? Geen school, geen studiefinanciering ofzo. Geen werk. Dus het is overleven. Totdat we kunnen leven, zeg maar. Ja, die tijd moet snel komen ook. Eerlijk gezegd weet ik niet waar ik sta op dit moment. Ik kan niet zonder muziek. Sowieso niet, maar het is onzeker. Je kan er nog niet van leven. Dus je kan je ook niet volledig erop focussen. Ik ken het niemand verontschuldigen ofzo, want in principe ben ik nog niemand. Ik ben net begonnen. Dus ik ken niemand ook aanwijzen van het is jouw fout ofzo. Het is gewoon, ik denk dat veel meer mensen in die situatie hebben gezeten. En het is aan mijzelf om daar goed mee om te gaan of niet goed. My brother, you know I'm keeping it hard. We gonna slide around in a foreign. Have a gun and halo, baby. De meest iconische voor Rotterdam-Zuid sowieso, de Kuip. Ja, mijn aantal uurtjes sowieso hier doorgebracht. Ik had 10 jaar lang seizoenkaart. En toen kreeg ik een jaartje stadionverbod en nu mag ik het stadion wel weer in. Grote wedstrijden ga ik ook gewoon Ajax, PSV, maar ik heb niet meer zo zin om PEC Zwolle en zo te bekijken, weet je toch? Opgroeien in Rotterdam, sowieso chaos. Veel dingen meegemaakt. Altijd herrie schoppen. Eerst voetballen toen we klein waren. Daarna veel herrie schoppen. Stoute dingen doen. Ja man. Is gewoon, ik heb leuke tijd hier gehad. Sowieso. Mijn brakken was stom, mijn zakken was stom. Als een hooligan. Pull up in die pants. Ik wil het 100 keer, 100 keer duizend. Volle kluizen. Mijn jongens die vallen in huizen. Vier ik hier net als pruiken. Stoot om mij niet gebruiken. Mijn brakken was stom, mijn zakken was stom. Ook gewoon, in Aarzee. Fuck out. We zijn bij grill hier zo. Even goed eten. Moet ook gebeuren. Ik ben Jaco, CEO RSG. De Panama zit bij Airlines gewoon voor de solo tracks. Hun hadden een schrijverskamp een paar maanden geleden. Ja, ik kwam met hem een keer chillen, weet toch. Hij is van Airlines en maakt ook pokus en liet dat horen. En ik hoorde gelijk van, deze boy kan rappen man, weet toch, broeien. Ja, talent moet je gewoon horen man. Je hoort heel snel van dat Jack gewoon goed is. Heel snel hoor je dat. Ik weet nog, op een dag ging gewoon mijn notities kloten, schrijven. En toen had ik een nummer opgenomen hier zo bij Kruiskade. Had ik 10 euro betaald voor een studio. Had ik een poko opgenomen, niet afgemixt, niks. Had ik een beetje rondgestuurd naar Matties. En toen was bij Airlines terechtgekomen. En van het een kwam het ander. Toen mijn contract aangeboden. En in principe had ik nog nooit echt in een studio gezeten. Je weet toch, op het moment dat ik getekend werd, wist ik niet wat adlibs waren. Dus ik kwam op het schrijverskamp van Airlines de eerste keer. Ging ze me uitleggen wat adlibs waren en zo, geluidskaarten. Dus ik dacht gewoon van, weet toch, laat me gewoon rappen. Maar, ja. Ik ben de Panama, artiest van Airlines. Ik heb op die schrijverskant ontmoet, je weet toch. Beetje chillen. En hij had ook nog geen pokus? Nee man, broer, toen ik met hem chillde, je weet toch, die man had nog niets gespit. Je weet toch, we waren gewoon aan het flexen, een beetje toe rookte hij nog, snap je? Gewoon een beetje jonk aan het roken, dit en dat. Ja, we leerden elkaar een beetje kennen, toch een beetje ideeën uitwisselen, je weet hoe hij erover dacht. Tot hij een gouden 16 spitte, man, op die schrijverskamp. Toen wist ik al wat er zou gaan gebeuren, snap je? Dat jullie langs gaan komen en zo, je weet toch? Ik wist al, zeg maar, dat die man die potentie had om een van de grootste rappers te worden in deze land, man. Trap Jack, Seven Charles, 21, geen blackjack. Verbrande rubber op die wegdek. Ze moet niet appen als ik weg ben. Hella flavors, hella kanker, geile wijven krijgen snap weer van mijn strijden richting Franse aan het rijden. Hou niet van praten, ben de stille, geen seven, lange mes in je been of je krijgt combo's net tekken, draait je laag. Hoe zou ik mijn eigen muziek omschrijven? Ik denk toch wel een nieuw geluid. Een soort trap sound die ik niet echt eerder in Nederland heb gehoord ofzo. Maar ik heb ook nog een rap kant.
Alleen daar staat nog niks van online. Maar dat gaat ook snel eraan komen. Ik denk dat ik met... ik denk dat ik met elke rapper wel wat ziek zou kunnen maken, zeg maar. Ik zou sowieso nog graag samenwerken met Ares. Ook niet voor de hand liggend of zo, maar ik voel hem wel. Ik zie ze haten, ik zie ze praten, dat is die jealousy. Ik ben met die geen moxie, en dat is de brother I die for. We zijn op de grind for. Die Hannebens, Hannebens, Hannebens. Capuchon, locatie onbekend. Vraag je nog eens of ik 100 ben. Je label bassig, kom naar ons, man. Ik zeg hem ontspannen, ik wil het on, man. Hij wil het content. Hij zegt, Jack, je bent gek, man. Ik ben next, man. Ik ben getekend, maar voel me geschermd. Ik heb geleerd van die les. En ik ben weer op die weg. Ik word die, ik word die, ik word die Hannebens. I don't switch sides, I don't dick ride. Ik blijf doen wat ik doe en je bitch zegt mij, ze vindt dit nice. Ik kom pull up in mijn trainer en jouw bitch kom pull up in die Louis Kicks. Ik rap voor mijn sliders in de buurt en ze zeggen mij, check of voelen dit. Ik zie ze haten, ik hoor ze praten, dat is die jealousy. Bad bitch, sweet room, blockage, Hennessy, we vertellen niets. Ik hoor ze praten, ik zie ze haten, dat is die jealousy. Ik hoor ze haten, ik zie ze praten, dat is die jealousy. Zo, so, wat we Jack zouden mee kunnen geven, eigenlijk gewoon... Als hij maar plezier heeft, weet je, get some money, man. Dat is important. Waar ik naartoe werk is mijn EP. 10 nummers. Veel toffe featurings ook. Ik wacht nog op 2 verses en dan kunnen we eruit. Ik beperk mij niet tot een bepaald genre, zeg maar. Ik heb clubtunes liggen, ik heb liefdestunes liggen, straattunes, traptunes, je weet toch? Dus gewoon kijken wat die producer zijn moe is, wat die artiest zijn moe is. En dan gewoon werken, je weet toch? Je mat die beef, je hebt geschoten, want die neger roept. Nu zit je in de chilla, krijg je geen bezoek. Je wilt je moeder bellen, maar heb geen tegoed. 12 op die bal, mijn had hem liever in die trainingsbroek.